Nadat de cruisewij in Dan Woudt een skof leegstien het, is er nou weer een nieuwe uitbater. En hij het er zin in. Ja, sinds gisteren. Gisteren getekend en vandaag de sleutels opgehaald. Dus super blij mee, super trots. Ja, als het goed is na de verbouwing dat ik in maart open kan. Dat is het streven. Maar ja, we weten niet wat corona natuurlijk allemaal nog gaat doen. Maar ik hoop in maart open te kunnen. Het is wel een klein gokje, maar ik heb gelukkig mooie afspraken kunnen maken qua het huren van het pand, et cetera. Dus iedereen is meedenkend voor mij. De cruisewij is per toeval op Boudewijn zijn paadkaan. Toen ik nog niet in Friesland woonde, ik kom zelf uit Den Haag en ik woon sinds 2 jaar in Veenwouden. En ik ben hier een aantal jaar geleden ook al langs gereden en toen had ik al het idee, wow, als je hier wat kan doen in dit mooie pand qua horeca, dan zou dat wel echt heel gaaf zijn. En op een gegeven moment is het op mijn pad gekomen, een halfjaartje geleden, een paar maanden geleden eigenlijk, zijn we daarmee begonnen. En dat heeft nog wel wat voet in de aarde gehad, maar nu uiteindelijk is alles rondgekomen, zeg maar. Ik weet niet hoe de reacties gaan zijn, maar als ik mijn Facebook mag geloven, zeg maar, dan moet het wel goed komen. De leuke reacties die ik heb gekregen. Het idee is om het Bruin Café wel eruit te halen en daar een trendy restaurant/eetcafé voor terug om te toveren, zeg maar, daarin. En daar zijn de reacties nog wel over verdeeld, omdat mensen dat toch wel nog een houvast aan hebben, zeg maar. Maar ik hoop dat dat op een gegeven moment wel weg-ebt. Dat moet wel goed komen. Dat betekent dus dat we dit net weer omsjuggen. Ja, de kaart is nog niet helemaal bedacht, maar het wordt wel laagdrempelig. Niet heel laagdrempelig, maar wel gewoon een lekkere dagschotel of een lekker biefstukje, tournedootje, dat soort dingetjes. En inderdaad een goede kop koffie met een lekker stukje gebak. Boudewijn het nog wel verlet van personeel. Wel dringend op zoek naar een goede chef-kok en een nieuw keukenteam. Maar er komen al aanmeldingen, dat is ook heel grappig, al binnen via Facebook van mensen die graag willen helpen in de bediening in ieder geval. En ik heb straks natuurlijk wel heel veel handjes nodig, ook in de zalen en hier en voor.